Ja, hey, hallo. Hoeveel minuten vol? Oh, vol. Oké, hoi. Nou ja, het begint in december, dan bestellen we plantjes voor het volgende jaar. Nou, die plantjes die komen in maart, april, zetten we die in de grond. Nou, die groeien heel december. En daar passen we een beetje op. En dan zeg maar begin oktober, eind september ben ik eerst klaar. En dan, nou, dan beginnen we te plukken. Dan krijg je gewoon Nou ja, hoe ben we erin rollen? Ja, nou ja, je is hobbyboer en dat vond ik echt leuk. En dat had ik eigenlijk altijd wel. Ja, ja, mooi bedrijver, helpen. Ja. En op een gegeven moment doe je het zelf. Hè? Ja, je rol je er gewoon in. Dat, ja, ik vind het mooi. Ja. Zo ik naar ooit willen, ja. Ja, dan ga je naar huis, dan droeg je ze een nacht. En dan, als ze droog bent, dan kies je een poetje. Beetje fruit, hè? Nou, wij verbouwen Simmerdags broccoli. En dat is in oktober houdt dat op. En nou ja, we hebben wat machines en we hebben wat loodsen staan. En ja, we moeten eigenlijk wel nou ja, wat langer terug in het seizoen wat verlengen. En dan wordt het prijs, spruitjes of boerenkool of die grenzen. En dat is spruitjes worden. Waarom spruitjes? Ja, daar weer afzet voor. En nou ja, qua machines en het werkelijk is wel wat. Dus daar de keuze op gingen. Maar dat weer vooral afzet, dat is wel heel belangrijk. Maar als ik het even vertaal, als je zoals er weer aanzet voor, daar maak je het op. Het spruitje is dus wel populair. Ja, nou ja, de weer ruimte, ja. En dan gaat er genoeg voor. Dus ja, ik weet het, ja, de laatste jaren is dat wel goed. Ja. Maar doe je toch nog een ietsje jonger weer eens, hè? In het seizoen die vragen wat is die favoriete groente, dan wie dat net de spruit, denk ik. Nee, ik hoef nou eigenlijk dan, hè. Wie is dat? Ja. Nee, ik grap, ja, maar nee, ik eet ze wel op, ja, maar het is net mijn favoriet. Zo. Ja, nu andere etiket. Ja. Gaat goed, ja? Hallo. Er is niet eens even moeten lezen. Oh. Ik heb een wonderlijk taaltje, wat wie dat? Ja, dat is Fries, Engels, Duits, van alles nou wat. Ja. Engels kunnen we bijna net, dus dan maken we er wat tussen niet zitten. Van wat voor nationaliteiten had je dan ontworpen? Hongaren. Ja. En hoeveel Friesen eten dan uiteindelijk die spruitjes op tekst? Dat is een vraag, dat weet ik, dat weet ik net. Nee, ik word ongeveer, nou, ik ben net 20 kilo voor denk per dag, zoiets. Met z'n allen, dat is